Afgelopen zondag was het terrein van de handboogvereniging Ons Genoegen het decor van een corona-test-event. Deelnemers uit het hele land kwamen naar IJsselstein om met hun handboog pijlen op het bord af te vuren. Ja, we hebben vandaag een veldronde, handboogschieten, hier rond de vereniging Ons Genoegen. En dat doen wij om te kijken van, of mensen bereid zijn om zich te laten testen voor sportevenementen. Maar vooral ook te laten zien dat handboogschieten weer kan in deze tijden. Ja, en het is ook voor het onderzoek naar een veilige leefomgeving weer voor alle Nederlanders, toch? Absoluut. Dit is een van de testen. En net zoals dat een bezoek aan de Efteling erbij hoort. Of een bezoek aan een ander pretpark of de Keukenhof bijvoorbeeld. Dat hoort ook allemaal bij de pilots die worden gedaan. En wij doen daaraan mee, samen met de vereniging Ons Genoegen. En dat doen wij heel erg bewust, omdat wij willen laten zien dat sport heel goed mogelijk is in deze tijden. En we willen natuurlijk ook vooral dat iedereen straks weer op een hele fijne, leuke manier kan sporten. En vooral gezond. Ja, want het vergt natuurlijk wel een bijzondere voorbereiding. Absoluut. We hebben heel veel contact gehad met NOC-NSF, met het ministerie, met andere sportbonden. Hele protocollen zijn er geschreven om te zorgen dat wij dit goed, veilig en verantwoord kunnen doen. En dat betekent dat iedereen een mondkapje op heeft, dat iedereen afstand houdt, maar vooral ook dat er een goed parcours staat en dat wij voldoen aan de eisen die er zijn. En vooraf een test voor alle deelnemers. Iedereen heeft een sneltest gedaan in een speciale teststraten die daarvoor zijn ingericht. Iedereen heeft een uitslag gekregen. Die is bij binnenkomst gecheckt. Gewoon via een app konden we die checken als organisatie. En we hebben ook nog eens een keer gecheckt bij iedereen van bent u verkouden of niet. En kunt u inderdaad deelnemen vandaag. Voor jullie na een jaar corona een heel bijzonder evenement, denk ik. Ja, kijk, het is natuurlijk, we hebben gelukkig hebben we tot vrij lang door onze sport mogen beoefenen. We mochten natuurlijk tot december mochten we gewoon binnen schieten. Wel onder voorwaarden, onder de maatregelen die er waren. Maar ja, goed, na december was het natuurlijk weer helemaal over met het schieten. Ja, goed, en de wedstrijd organiseren aan zich, dus ook voor schutters uit het hele land, ja, dat hebben we meer dan een jaar hebben we dat al niet gemogen. Ja, daarom is het wel fijn om nou weer hier te zijn en om de schutters weer uit het hele land te mogen verwelkomen om dat te organiseren wat ze eigenlijk het liefst doen. Ja, want ik kan me voorstellen, het zal moeilijk zijn om de binding met jullie leden te bouwen. Ja, dat is wel een uitdaging. We hebben natuurlijk al vrij lang door moeten schieten. Andere verenigingen met andere sporten die moesten al eerder noodgedwongen stoppen. Gelukkig hebben wij tot december door moeten schieten, maar in die tussentijd proberen we wel nog gewoon contact te houden. Door eens een keer af en toe te bellen en eens een keer, nou zijn er teammeetings georganiseerd om eens gewoon bij te praten, om eens gewoon even elkaars gezichten weer te zien. En ja, goed, je ziet ook vandaag weer wat het volgen op social media is natuurlijk één ding, of het een keer bellen, maar het elkaar echt zien en spreken, en dat gaat boven alles. Je bent naast organisator ook deelnemer. Ik denk dat het heerlijk is om weer aan een echte wedstrijd deel te nemen. Natuurlijk, daar hebben we natuurlijk eigenlijk het hele jaar op gewacht. Want normaal gesproken schiet ik zeker van maart tot en met oktober bijna elk weekend. En dan was het heel stil. Ja, en hoe is dat nu weer een keer? Want het zal ook wel wennen zijn, denk ik. Nou, het gaat me vrij goed af vandaag. Ja, want ik had van de andere deelnemers begrepen, ja, het is toch weer even wennen, want lang niet geschoten. Ja, goed, ik heb van de week natuurlijk nog een paar keer een boog gepakt om het weer een beetje op peil te krijgen. En dat viel me eigenlijk niet tegen. Ja, en het is ook weer heerlijk om met de vooruitzicht dat er dadelijk weer wat meer mogelijk is, denk ik. Tuurlijk, daar gaan we ook voor. En ook voor de vereniging, want ja, alles ligt stil. Dus de inkomsten vallen ook weg. Dus voor de vereniging is dit natuurlijk ook een goede zaak. Dat we daar weer op kunnen pakken. Is dit een voorbode voor meer? Zien jullie het einde licht van de tunnel? Ja, wat mij betreft wel. Is het zeker, we hebben de volgende wedstrijd staan in september gepland. Daar hopen we dan natuurlijk weer een wedstrijd te kunnen organiseren. Dat is een Nederlands kampioenschap. Wat zonder maatregelen georganiseerd kan worden. En waar we langer naartoe kunnen werken als deze wedstrijd. Ja.